Minister Vijay Chutkan van Openbare Werken, Transport en Communicatie en de minister van Economische Zaken van de Verenigde Arabische Emiraten, Sultan bin Zayed Al Mansouri, hebben gisteren in Dubai een MOU en een luchttransportovereenkomst getekend. Met deze samenwerking wordt er een luchtbrug geslagen tussen beide landen, meent Al Mansouri, die ook de voorzitter is van de General Civil Aviation Authority van zijn land. Met de overeenkomst krijgt Suriname toegang tot een scala van expertise op het gebied van veiligheid en reglementen, benadrukte de bewindsman. Al Mansouri zegt dat Suriname wellicht een wezenlijke bijdrage zou kunnen leveren als het gaat om de productie en export van agrarische producten naar zijn land. De meeste groenten en fruit worden er geïmporteerd en de mogelijkheid bestaat dat bij de uitdieping van deze relatie tussen beide landen Suriname de mogelijkheid krijgt om te exporteren. Minister Chutkan gaf aan dat het de regering meer dan menens is om gebruik te maken van deze brug naar het Midden-Oosten. Suriname is tevens het 180ste land waarmee de Verenigde Arabische Emiraten een samenwerking is aangegaan.